Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Venezolaanse regering en de directie van de PDVSA hebben in een intern memo aan het personeel aangegeven in juli weer te willen gaan opstarten. De vakbonden hebben gematigd gereageerd op het bericht. De PDVSA heeft al eerder beloftes gedaan die niet zijn nagekomen. Volgens vakbond APRI zal er eerst helderheid over de toekomst moeten komen. Volgens Remilia, de voorzitter van de APRI, gaat men allereerst door met zich te buigen over het plan voor een eventuele ontslagprocedure voor hun leden. De Venezolaanse minister van Oliezaken Quevedo heeft aangegeven zelf met de werknemers te willen praten. De Refineria di Curaçao heeft positief gereageerd op de brief, maar gaat verder met het zoeken naar nieuwe exploitanten. Magali George, directeur van de VPCO, heeft de geruchten die de laatste dagen de ronde doen met klem afgewezen. Leerlingen die hun eigen bijdrage niet zouden kunnen betalen, zouden niet toegelaten worden bij de examens en hun diploma niet krijgen. Op geen enkel moment is daar sprake van geweest, aldus de directrice. Mevrouw George begrijpt niet waar deze geruchten vandaan komen, zo liet zij de Extra weten. De familie Gerard heeft het Hof gevraagd om het Openbaar Ministerie te verplichten om Elvin Hughes, de vermeende moordenaar van Maritza Gerard, te vervolgen. De man zou hun zuster in Suax in januari 2015 hebben vermoord. De man is destijds niet opgepakt en tot op heden is hij onvindbaar. De familie wil dat de man alsnog veroordeeld wordt en heeft daarom het verzoek bij het Hof ingediend. De directie van de Marche heeft 5 verkopers verwijderd omdat zij zich niet aan de afspraken hebben gehouden. Ondanks verscheidene waarschuwingen bleven de verkopers medicijnen en illegale producten verkopen in de Plaza Nobo. In 2017 heeft de directie aangegeven hier strenger op te gaan controleren en hebben ze aangegeven wat wel en wat niet verkocht mocht worden volgens de wet. De man gaat in het partijbestuur praten over de brief van Hensley Koeiman. Deze gaf vorige week aan als leider te gaan vertrekken. Daarnaast gaat de partij zich buigen over de mogelijke aanwijzing van Curaçao door Nederland en de gevolgen hiervan. Er gaan geruchten de ronde dat Steven Martina, de oud-minister van Economische Ontwikkeling, kandidaat is om de positie van Koeiman over te nemen. Maar deze moet eerst zijn zaken op orde stellen. Fans van Yandino Ascoraat kunnen op 11 en 12 juni naar het Avila Beach Hotel komen om te genieten van hun idool. De in Nederland wonende komiek zal dan zijn theatershow Dudesca in de TBS-kliniek opvoeren. Dit humoristische stuk gaat over zijn personage Dudesca, die na wat aanvaringen met de wet door de rechter wordt opgesloten in een TBS-kliniek. De kaartverkoop is ondertussen begonnen. En de Latijns-Amerikaanse en Caribische landen hebben in Panama tijdens een conferentie over veiligheid gesproken, onder andere over de aanpak van de georganiseerde criminaliteit. Er zijn voorstellen gedaan om gezamenlijk deze te bestrijden. Ieder lid van de commissie heeft ideeën naar voren gebracht. Een van de ideeën die op tafel kwamen is om een gezamenlijk Latijns-Amerikaans-Caribisch strafhof in het leven te roepen, waar strafzaken die over meer landen verspreid zijn te behandelen. In de laatste vergadering van de Parlatino op 12 en 13 juni is dit ook besproken. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.